Zeer hoort, vanavond stond Twente tegen Sparta Praag op het programma. Eerste wedstrijd in de heenronde Champions League, Women's Champions League. Hoe liep het voor jullie? Ik denk dat we wat slordig begonnen eerst zelf. Dat Sparta Praag wat beter was. En op een gegeven moment knok je naarmate de eerste helft weer in de wedstrijd. En word je gelijkwaardig. En ik denk, in de rust hebben we gezegd, gooi de schroom van je af. Ga lekker voetballen. En ik denk dat we de tweede helft dat goed hebben gedaan. Dat we eigenlijk de volle grip hadden op de wedstrijd. En dan is het natuurlijk cruciaal dat je twee keer scoort. Ja, jullie maken het verschil in het slot. En dat laatste kwartier, eerste doelpunt. En dan die mooie vrije trap van jou. Ja, dat zijn natuurlijk cruciale goals. In de Champions League tellen de goals heel erg mee. Dus dan is het een hele goede uitgangspositie. Ja, zeker in blessuretijd was het nog. Ja, oh, is dat zo? Ja, ja. Dat is hartstikke mooi. Ja. Train je daarop op die fase, op zo'n fase? Ik neem ze in principe altijd. En ik train er ook op, want zoals je ziet is het toch heel belangrijk. Ja, als het lukt is het dan geniaal, hè? Ja, dat klopt. Ja. De terugwedstrijd komt er nog aan volgende week. Denk je dat dit Sparta-Praag nog kan terugkomen? Ja, ik denk dat het is een blijf voetbal en wij moeten de volgende week weer staan vanaf de eerste minuut. Natuurlijk is het voor hen wel heel lastig, zij moeten twee keer scoren, minimaal. Ja. Maar goed, niks is onmogelijk. Dus dat kan zeker. Ja. En dan eventueel hopen op eenzelfde succes als vorig jaar tegen Barcelona, dat er zoveel mensen komen kijken? Ja, dat zou mooi zijn. Ik denk, het is natuurlijk niet zo'n mooi affiche als tegen Barcelona, dus het trekt wat minder mensen. Maar het belangrijkste is dat we volgende week gewoon voor zorgen dat we doorgaan. Ja, en dan zien we wel tegen wie je uitkomt. Ja. Oké. Ik dank je, veel succes. Graag gedaan. Dank je.